Ja, ik ben hier op de dwarskwallen in Wurden, want het is tijd voor de Chill Checked Challenge! Hey, wat leuk dat je mooi doet met de Chill Check Challenge. En Joert gaan we dus je stambeem uitzieken, we gaan je familielijn helemaal uitzieken. Hebben we daar een beetje zin in? Ja! Hartstikke mooi, maar voordat we dat doen, zullen we eerst even naar het stambeemavontuur van Gijske. Ja, nou, we beginnen bij diezelf. Nou, dan gaan we naar die Heid en Mem. Dan stap je verder weer om, dan komen we bij Imke Douwers-Kingma, Treintje Kundersma. Hendrikje Hendricks? Ik denk dat het ze gaan wij beter wisten dan dat ik het al in een papier Ja, had. ja. Dus, Simon. sorry. Dat is hetzelfde fout. Hey hoi! Ik zou je mal denken, ga, wat dit zijn nou weer in die beem? Dat zal ik even uitlezen. Deze pluimpraat gaat over stambemen. En een stambeem is een soort illustratie van die familiegeschiedenis. Zullen we naar dit plaatsje? De stam. Dat bestof ik en de takken binnen alle generaties. En ik ben wel nieuwsgierig, hoe ziet mijn familiestambeem eruit? Dus, via het net, te liken, te abonneren en een commentaar te zetten. En dan zeg ik je de volgende keer. Doeg! Nou, dat is Gijske. Ze is een heel aankomen met wat hulp natuurlijk. Maar wij kunnen ook een heel aankomen met onze iPads en dus computers. Dus dat gaan we Joert doen. Waarvan je had wel eens onderzoek gedaan naar je familielijn? Waarvan je had het wel eens gedaan? Stijn, vertel. Ja, ik heet van achternaam Lobach. Ja. En ik weet dat ik uit Oostenrijk nog rijk kom. Dat heeft mijn opa me verteld, dat mijn familie daar vandaan komt. Ja. En toen de achternaam werd ingesteld toen Napoleon, toen woonde mijn familie in het dorpje Duitsland. In een dorpje in Duitsland, dat heette Lobach. Dus daarom heb ik de achternaam Lobach. Meer is dat. Dus als ik het goed begreep, dan is die achternaam ontstaan door een dorpje in Duitsland en dat heet Lobach. Ja. Nou, dan weet ik wel best en dan trek je het op vakantie. Ja, naar Marokko. Marokko, inderdaad. Oké, waarvan je had nog wel eens vaker bezig met het uitzieken van je familielijn. Waarvan je is dat? Nienke, Ja, ik kom wel eens in een boekje en over deze familie. en wat zie je er in het boek? Waar is geboren, wie en Nessa. Maar ik ben er net echt heel lang mee bezig geweest. Oké, dus als je nou net echt iets uitzocht bij van staf van, goh, dat wist ik net. Nou, daar hebben we jou tijd voor, hè? Ja, leuk. Nou, heel cool. We gaan hier les draaien, die je dus over die genen, hè, genen, familiegenen. Zo, en dat we naar beneden scrollen, zien we een hele knappe vent. Hallo, hartstikke mooi. En dan zien we hier de stambeem, die kunnen we downloaden, als het goed is. Zo. En dan gaan we hier de stambeem. Je Wietske, kunnen we dus uitprinten? Zeker. Oké. Ja. Nou, op de dwarskwallen in Wurden ben we er ook dwarswees met het uitziekje van de stambeem. Ik vond het best wel een drege ziektocht. Maar waar ik wel nieuwsgierig naar ben, komt onze familie Hielendal uit Friesland. Hoe zit dat? Nou, die van die. Die van mij komt hier uit Friesland. Hielendal uit Friesland. En die van je? Die van mij komt uit Noord-Holland. Noord-Holland, ja. Die van mij Drenthe. Uit Drenthe, oké. En wat ik zelf heel dreig vond, is om te zieken waar mijn oerbeppe en oerpaak is. Hoe wil dat van je? Nou, ik ga ze wel zien. Daar had ze wel van. Oké, heel goed. En weet ik dan, ik wel nieuwsgierig naar ben, hebben we dan misschien ook wat bijzonders ontdekt? Ja, ik heb wel iets bijzonders van. Mijn oerpaak Sipke Kastelein, die had de Elfstedentocht doen. Hoe heet die? Sipke Kastelein. Sipke Kastelein, die had de Elfstedentocht gewonnen. En in welke jaar dan? Jontje 33. Jochentje 33. Dat is toch fantastisch. Hey, je maakt supergoed je best in. Wij gaan nog even terug om onze oerpakers en oerbeppers te vinden. We zwaaien even naar je mannetje. Nog een tuzik, hè? Oké, tik hem aan!